Boeren reizen af naar Den Haag voor protest. Het is dinsdag 1 oktober. Dit is Zeeland Nu. Afrit A58, levensgevaarlijk. Fabriek van Termfos opgeblazen. Kinderobesitas-team, voorbeeld voor de rest. Dag dames en heren. Den Haag stond vol tractoren vandaag. Boeren protesteerden. Ze willen niet worden weggezet als milieuvervuilers. Ook uit Zeeland gingen vele tientallen boeren richting Den Haag. Een aantal Zeeuwse boeren gingen vandaag met de trekker naar Den Haag, maar de meeste pakten de bus, zoals hier in Capelle. Verschillende vervoersmiddelen, maar wel met één boodschap. We willen graag het gehoor geven aan de kritiek die wij altijd krijgen. We krijgen kritiek over alles en nog wat. Momenteel CO2 hot item. Maar ook als iets aan de hand is, de landbouw heeft gedaan. Landbouwminister Carola Schouten hoorde de duizenden boeren aan die zich op het Malieveld in Den Haag hadden verzameld. Ze stak hen een hart onder de riem. En zolang als ik minister van Landbouw ben, betekent dat ook dat er wat mij betreft geen halvering van de veestapel komt. De boeren eisen onder meer een overheidscampagne om het beeld van de boeren positiever te maken. Daarvoor moet 5 jaar lang 17,5 miljoen euro worden vrijgemaakt. Levensgevaarlijk. Zo noemt de gemeente Reimerswaal afrit 33 bij Kruiningen. Dat is de afrit van de A58 net na de Vlakentunnel in de richting van Bergen-op-Zoom. De gemeente wil dat de weg snel wordt aangepakt, maar is daarvoor afhankelijk van de wegbeheerders, Rijkswaterstaat en de provincie. Afrit 33 heeft tijdens de avondspits zijn eigen verkeersregels. De afrit is zo druk dat de auto's al net na de tunnel stilstaan. Door die drukte is het hier ook gebruikelijk dat de auto's op de enkelbaansafrit 2 baans voorsorteren voor de afslag. En in die tussentijd wachten ze soms hier op de vluchtstrook, terwijl het overige verkeer met een gangje van 130 langs hen heen raast. Nou, ik kan je vertellen, dat is een heel naar gevoel. Hier wil je niet staan. De Reimerswaalse wethouder van Openbare Werken rijdt als het even kan niet over deze afrit. Dan ga ik er bij Capelle af, want dat is echt veiliger. En het tijdsverlies is misschien 1,5 minuut. Maar ik pas ervoor om hier 5 minuten op de vluchtstrook te staan, want het is echt levensgevaarlijk. De afrit is van Rijkswaterstaat en de weg waarop hij uitkomt is van de provincie. De gemeente heeft dus niets over de weg te zeggen, terwijl de hele gemeenteraad het eens is dat er wat moet gebeuren. Maar dat betekent niet dat de gemeente de portemonnee gaat trekken voor deze gevaarlijke weg. We laten de verantwoordelijkheid liggen daar waar die ligt. En we wachten eerst maar eens even af waar ze mee komen. Maar in eerste instantie is het een verantwoordelijkheid voor Rijkswaterstaat en provincie. Verslaggever Niels Schuurbiers staat bij de beruchte afrit. Ja, Niels, wat zeggen zij, Rijkswaterstaat en de provincie? Beide partijen erkennen dat de gemeente al vaak aandacht heeft gevraagd voor deze gevaarlijke afrit. En ze erkennen ook allebei dat er hier iets moet gebeuren. Gedeputeerde Harry van der Maas hoopt Provinciale Staten mee te krijgen, zodat er hier volgend jaar iets kan gaan veranderen. En Rijkswaterstaat, ja, die is op het moment hier zelfs het verkeer aan het regelen. Ja, wat zou nou een mogelijke oplossing zijn? Ja, dan heb je het over het 2-baans maken van de afrit, zodat mensen veilig 2 baans van de snelweg kunnen en kunnen voorsorteren. En dan wordt er ook gedacht aan slimme verkeerslichten om een goede doorstroming eigenlijk te garanderen. Ja, dan wordt er sowieso gesproken over een hele nieuwe afrit. Is dat dan niet gewoon een oplossing? Dat zou je denken, maar dat gaat allemaal veel te lang duren. Er wordt op dit moment nog gesproken over verschillende mogelijkheden om die afrit hier aan te pakken. Nou, daar moet nog een beslissing over komen. Dan moet de schop nog in de grond. Het duurt te lang, zegt ook de provincie. Het moet sneller, want deze afrit is te gevaarlijk. Dankjewel. Op een voetbalveld in Renesse wil de gemeente Schouwen-Duiveland 24 tiny houses bouwen. Samen met Zeeuwland en de ondernemersvereniging Renesse. De huisjes blijven 15 jaar staan en zijn bedoeld voor starters en voor personeel van horeca en recreatie. De ondernemers zijn vooral op zoek naar huisvesting om hun werknemers te kunnen laten overnachten. Dat hoeven dus ook geen grote woningen te zijn en die willen ze ook flexibel in kunnen zetten. Dus de ene keer zit misschien medewerker A erin en de andere keer medewerker B. En dat kan heel prima met dit soort oplossingen.
De bouw van de tiny houses loopt vertraging op vanwege het landelijke stikstofbesluit. Daarom worden ze pas eind volgend jaar opgeleverd. Ja, kijk nog maar even goed, nu die nog staat. De Sinterfabriek op het Termfos-terrein in Vlissingen-Oost. Termfos ging in 2012 failliet. Sinds 2015 wordt het terrein waar jarenlang fosfor werd geproduceerd gesaneerd. En ook deze fabriek moet tegen de vlakte. Maar dat gaat niet zomaar. De Sinterfabriek, daar kwam veel asbest in voor. Ook veel radioactiviteit. En die combinatie, ja, je kan het niet zomaar laten springen, want dan komt het in het milieu. Dat wil je niet. Dat moest er eerst uitgehaald worden. En daar zijn we geslaagd en nu kan die gesloopt worden. Het is een heel bijzonder moment, want de Sinterfabriek is eigenlijk wel een landmark op Termfos. Ook een van de grootste gebouwen. Groter is misschien nog wel het Overhuis. Maar dit is wel echt merkbaar in de omgeving dat dat weg is. Naar verwachting is het terrein eind 2020 helemaal schoongemaakt. En voor de liefhebbers, hier komt hij nog 1 keer. Het is vandaag de Internationale Dag van de Ouderen. Nog steeds hebben veel mensen het idee dat oud zijn stilstand of achteruitgang betekent. Nou, de deelnemers van Dynamica Gold in Vlissingen bewijzen het tegendeel. Ik ben pas 69 geworden. 66,5. 69. En u? 71. 68 jaar. 80. Elke dinsdagochtend is dit het beeld op de atletiekbaan in Vlissingen. De gemiddelde leeftijd van deze atleten ligt hoog. De meesten zijn al met pensioen, maar hun conditie is er een om jaloers op te zijn. Het bewegen zit hen in het bloed. Het zit in me. Ik moet altijd mee. En de laatste jaren had ik wel in het begin problemen. Dan zie je soortgenoten die 10 jaar jonger zijn, die zie je langzaam van je weggaan hier in het circuit. En daar had ik wel moeite mee. Maar nu heb ik zo, ik loop mijn rondje en ik ga wel tot het streepje. Een enkeling is een beginnende loper, maar de meeste zijn ervaren kilometervreters met trofeeën in de prijzenkast. Ik heb meegedaan aan de Senioren Games. Ik heb de Kustmarathon een paar keer gedaan. Ik heb Rotterdam Marathon een paar keer gedaan. Hoeveel kilometer per week loopt u nu nog? Nou, ik denk dat ik het toch wel aan 28, 29, dat is verschillend, maar dat loop ik wel. Hou je even vol. Wil je het moeilijker maken, dan til je je been op. Hup, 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 hup. In korte tijd groeide het aantal deelnemers van deze trainingsgroep naar 80. Maar het is de lopers niet alleen te doen om het sportieve element. Ze komen ook voor de gezelligheid. Want wie met pensioen gaat, verliest vaak zijn collega's en veel sociale contacten. Het is die heb je wel gezien, een fantastische groep onder elkaar. Ook bijvoorbeeld als er 5 weken niet is, dan gaat er waar is die? Is die op vakantie of is die ziek? En dat wordt doorgegeven en dan gaat er een kaart naartoe of een fruitmandje. Het is echt een homogene groep. Hoe belangrijk is die gezelligheid voor u? Daar zie ik naar uit elke dinsdag. Ja, dan zie ik weer mijn maat hier lopen. ...75 Zeeuws-Vlaamse kinderen met overgewicht weer gezond krijgen. Daar draait het om bij het kinderobesitas-team van Zorgzaam in Terneuzen. Het team heeft een methode ontwikkeld om kinderen te helpen. En volgens de kinderarts kunnen ze daarmee een voorbeeld zijn voor de rest van Nederland. Hoi, dag Morris. Goedemiddag. Goedemiddag. Hoi, kom binnen. Ga zitten. Morris is 10 jaar, woont in Terneuzen en komt sinds 1,5 jaar bij kinderarts Evans, hoofd van het kinderobesitas-team van Zorgzaam. In die tijd heeft het team van diëtisten, kinderfysiotherapeuten, kinderpsychologen en medewerkers van de sportclub er samen met zijn ouders en Morris zelf voor gezorgd dat het een stuk beter met hem gaat. En heb je misschien nog wat gezwommen? Ja, in de zee nog. Morris is anders gaan leven, zegt hij. Heel veel water drinken, in plaats van frisdrank.
weet het niet meer zo goed meer. Oh. Geen chocola meer. Vooral heel veel sporten. Morris is niet alleen. Bij het team worden 75 kinderen geholpen. 1 op de 7 kinderen is te zwaar. Er zijn verschillende oorzaken voor overgewicht bij kinderen. Ze bewegen te weinig, ze leven ongezond, eten bijvoorbeeld te vet of hebben last van psychische klachten. Ook erfelijke aanleg kan een rol spelen. Vaak ontdekt het consultatiebureau of de huisarts dat kinderen te zwaar zijn. Dan kan er worden doorverwezen naar het kinderobesitasteam. En eenmaal daar gaat het maar om één ding: het kind weer gezond krijgen. Elk kind heeft eigenlijk zijn eigen nood aan aanpassingen. En dat is ook de uitdaging van ons team. Dat is ook waar wij ons sterk voor willen maken. Wij willen echt kijken wat heeft dit specifieke kind nodig om op een gezonde BMI te komen. En dan goed met je hielen naar achteren gaan staan, tegen het plankje staan. Evans is trots op haar patiëntjes, op haar team. Volgens haar verdient het team landelijke navolging. Ben je er klaar voor? Ja. Ja, komt het dakje op je hoofd, hè? Het is iets waar ik denk dat we in heel Nederland naartoe zullen gaan. Het zal de bedoeling zijn dat kinderen dicht bij huis goede zorg kunnen krijgen om eigenlijk op een gezond BMI te komen. BMI is een getal dat laat zien of je te zwaar bent. Als dat bij volwassenen te hoog is, ga je afvallen. Dat is bij kinderen niet. Maar kinderen moet je niet laten afvallen. Op het moment dat je kinderen gaat laten afvallen en ze dus niet meer gaan groeien ook, dan belemmer je een stukje van de normale ontwikkeling. Het grote voordeel dat kinderen hebben is dat ze nog groeien. Volwassenen niet meer. Dus wij willen met name die groei ondersteunen. Daar hoeft een kind ook niks voor te doen, want groeien gaat vanzelf. En wat een belangrijker doel is het gewicht hetzelfde houden. En dan maak je het ook haalbaar en dan maak je het ook behapbaar. Morris is al een heel eind op de goede weg. Hij komt hier graag. 1,49,4, bijna 1,50 meter. Zo. Goed hè? Doe je slippers maar weer eventjes terug aan. Ja, gewoon dat we dan gelijk een beetje lachen en dan een beetje ook heel serieus en dan heel vriendelijk. En dan fijne dag verder, dat vind ik altijd het leukst. Dan ben je wel aardig. Dan zie ik je terug over 3 maanden. Okay. Veel succes, goed volhouden. Hè? En de groetjes thuis. Ja. Oké, kom maar. Het was een natte ochtend en ook 's middags kwam de zon er niet doorheen. Het werd met 18, 19 graden niet erg koud. Vanavond en vannacht opnieuw felle buien, maar morgen is het over het algemeen droog. De temperaturen die gaan naar beneden. Zometeen Jesk. Zeeuwse jongeren gaan op zoek naar nieuwe energiebronnen. Wij lopen hier onder de Grevelingendam door en straks komt het water hier met enorme kracht ingestroomd, 6 meter per seconde. Daarmee produceren wij net zoveel energie als met 1 grote windmolen. En dit was Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.